Zo even vermengeld. Precies, nee. Vermengeld. Maar bouillon simpel. Eigenlijk. Zelfs de vermengeld is ook wel leuk. Ja, 100. Dit is veel 100. Oma, hou mij. Vang de insecten. Help de koelwijver. Aan de snavel kun je zien of een vogel zaden, waterdieren of insecten eet. De koelwijver kan heel snel insecten vangen. Hoe snel?